Op het andere terrein kon zondag de schaapswei bezocht worden. Want herders Jan en Jos hielden hun jaarlijkse lammetjesdag. Waarom worden dagen als deze georganiseerd? Eigenlijk voor de mensen. Want ik ben de hele week hier, maar de mensen niet. Dus ik heb gezegd 1 keer per week, of per jaar doe ik lammetjesdag. En dan kunnen ze hier komen knuffelen. Gewoon voor de fun. En wat vinden de dieren daarvan? In het begin niet. Dat vinden ze in het begin niet fijn. Maar het begint nu al, als je dan een keer rondkijkt, dan zie je al dat ze rustiger beginnen te worden. Dus ze wennen er al een beetje aan. Alleen ze roepen er af en toe blij, dan willen ze naar de kleintjes toe. Hè? En zoeken de kleintjes dan ook hun moeder op? Als ze honger hebben wel, want dan roepen ze. En dan roepen ze de moeder en de moeder die roept dan terug. En dan gaan ze naar elkaar toe. En dan drinken ze gauw en dan zijn ze wel weg. En hoeveel lammetjes zijn er dit jaar al geboren? 21. En dan is ongeveer de helft rammetjes en de helft ooitjes. Binnen ligt er nou nog 1 schaapje. Dat is nou 2 dagen oud. Maar dan houden wij nog een paar dagen hier. En dan komt het gewoon bij de kudde. En dan loopt hij ook gewoon mee. Na 3, 4 dagen loopt hij gewoon met de kudde mee. Het gaat gewoon van nature? Dat gaat gewoon van nature, ja. Want als je de rest uit de wei haalt, hij blijft staan. Met dat kleintje. Dus dan doen we de deur weer dicht en dan gaan we met de anderen wandelen. Net of in een andere wei zetten of dergelijks. En als we dan terugkomen, doen we de poort weer open. Ze lopen er weer gelijk in. En dan is het bij en dan hebben we elkaar weer gevonden en is het weer klaar. En zijn er ook lammetjes met de fles grootgebracht? Er is er eentje die is met de fles grootgebracht. Dat is er eentje van de tweeling. De witte en de bruine. En de witte mag niet drinken en de bruine wel. Waarom? Dat zullen we nooit weten. Ik heb het wel gevraagd, maar ze zeggen niks. En hoe gaat dat dan, met de fles grootbrengen? Met de fles grootbrengen. Ik heb nou vanmorgen om 9:30 heeft hij het flesje gehad. En dan krijgt hij ongeveer een halve liter, 600 cc. Dat is ruim een halve liter. En dat drinkt je in 1 keer leeg. En dan krijgt hij 2 keer per dag. 1 keer 's morgens en 1 keer 's avonds. En ik zie dat er ook verschillende soorten lammetjes zijn. De ene is bruin, de andere is wit. Maar de volwassenen zijn allemaal hetzelfde. Ja, hoe zou dat komen? Hè? Dat doet de natuur. De natuur die zegt van alle lammetjes, die geven wij een kleurtje. En als je dan nou, na een maand of 4 weer terugkomt, dan zie je dat die heel langzaam die kleuren allemaal vervagen. Dan worden ze allemaal wit. Als je één zwart schaap, echt een zwart schaap, ergens een wit puntje heeft, wordt hij helemaal wit. Hij moet echt helemaal zwart zijn en dan heb je kans dat hij zwart blijft.